50, 40, 30, 20, retard, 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 5. Goedemorgen, wij zijn momenteel op weg naar Lleida Airport, een klein vliegveld in de buurt van Barcelona. Het is vroeg in de ochtend en wij gaan daar pace trainen. We zijn hier gisteravond aangekomen met KLM en we gaan straks trainen met Volotea, een Spaanse low-cost carrier. Ja, en de vraag is waarom doen we dat dan en waarom doen we dat hier en niet op Schiphol? Nou, allereerst, wij hebben de vliegtuigen waar we op gaan vliegen nog niet. Die komen volgend jaar. En ja, het is hier heel rustig. Op dit vliegveld komen eigenlijk geen andere luchtvaartmaatschappijen. Dat betekent dus dat we alle ruimte hebben om hier rustig te kunnen trainen. Omdat we een van de eerste vliegers zijn op dit type bij KLM, hebben we bij Airbus in Toulouse onze opleiding gedaan. Dit bestond onder andere uit een theoretisch deel en een praktisch gedeelte in de simulator. En nu dat het allemaal succesvol is afgerond, is het tijd om landingen te oefenen in een echt vliegtuig. En hiermee officieel ons brevet te halen voor de Airbus A321neo. Het weer voor vandaag ziet er op zich goed uit. Het waait een klein beetje, dus heel benieuwd wat dat ons gaat brengen. Base trainen is eigenlijk het eerste moment voor ons om kennis te maken met het echte vliegtuig. We willen daarom zoveel mogelijk landingen oefenen. En om dat te doen gaan we eigenlijk rondjes vliegen om de landingsbaan heen. Maken we elke keer kort een landing, maar starten we ook gelijk weer door. En op die manier hebben we eigenlijk binnen redelijk weinig tijd de kans om heel veel landingen te maken. Voor de vlucht krijgen we nog een korte briefing van de Spaanse trainers. En hierin bespreken we eigenlijk wat we die dag gaan doen. We praten over het weer, welke procedures we hanteren, maar natuurlijk ook hoe we omgaan met de veiligheid. Ja, we hebben natuurlijk maandenlang hier naartoe gewerkt en nu zit je in één keer in die stoel en dan ben je aan het voorbereiden en dan is het zover. Mijn eerste vluchten op een Airbus. I'm spoiler. Zit contact. It's set. Okay, Sebastian, you feel comfortable? Various aircraft, 777? No, Embraer 195, 190. Very good. I will give you the control. The wind is a little bit windy and then we put the 50% on the brakes. Are you ready? Yes, sir. Volotea 508, we are ready for departure. Here for the You have control, Sebastian. Stop. Apply brake, 50%, and when it's stable. Thrust is set. Good feeling, huh? It's light.
We hebben zojuist de training hier afgerond. We zijn nu bezig met het papierwerk wat daarbij hoort. En als we dat hebben afgerond, dan is de dag af. Met deze papieren kunnen we ook onze brevetten aanvragen. Vervolgens gaan we weer terug de simulator in om ons als trainer verder te bekwamen. En op die manier staan we straks klaar om onze KLM-collega's op te leiden voor de Airbus A321neo. Inmiddels hebben we al een paar NEO-vliegtuigen in ontvangst mogen nemen. En voor mij is nu het moment aangebroken om naast instructie in de simulator ook instructie in het vliegtuig te mogen gaan geven als landing trainer. Waar zijn we hier vandaag voor? Voor de landing training privilege training. Iets wat best wel bijzonder is, want er zijn een heel beperkt aantal vliegers die dat mogen doen. Vandaag ga ik samen met Willem oefenen in een simulator. Dat doen we samen met instructeur Heiko. En Heiko is een ervaren landing trainer. We willen onze landing trainers in opleiding in een situatie brengen waarbij ze uitgedaagd worden om de veiligheid te waarborgen en tegelijkertijd ook training te verzorgen. En dat kan best zijn dat we dan in een potentieel gevaarlijke situatie komen. Dat is in de simulator niet erg, want het is een gecontroleerde omgeving. Daar kunnen we gewoon de simulator stopzetten. In het echte vliegtuig kunnen we dit niet doen omdat het potentieel gevaarlijk is. De training van vandaag ziet er als volgt uit. We gaan eerst 2 uur met z'n drieën praten over alle aspecten die belangrijk zijn bij de landingtraining. Vervolgens gaan we 4 uur de simulator in. Daar gaan we onszelf blootstellen aan verschillende situaties. En Joost of Willem spelen de rol van landingtrainer en zullen dus op bepaalde momenten moeten coachen, dan wel moeten ingrijpen om ervoor te zorgen dat ik als trainee veilige landingen maak. Zullen we de sim in gaan dan? Heiko en Willem die gaan nu beginnen met de training. En wat Heiko gaat doen is eigenlijk de rol nemen van student. Dus als trainee gaat hij zijn best doen, maar hij gaat ook af en toe dingen net wat minder goed doen. En dan gaat hij vooral kijken hoe Willem erop reageert. Ik ben er klaar voor. Jij ook? Ik ook. Wil je nog een checklist hebben of niet? Nee, die is compleet. Mooi. Het belang van de training van vandaag in de simulator is dat Joost en Willem zich goed voorbereiden op wat ze in de komende dagen gaan meemaken als ze de daadwerkelijke landingtraining gaan doen. Want we willen dat ze zich volledig vrij voelen en vertrouwd voelen met de procedures. En dat ze in staat zijn om een trainee mee te nemen in hun ontwikkeling om veilige landingen te maken. Heiko, hoe zit je erbij, jongen? Goed man. Het zag er mooi uit. Ik zit best comfortabel. Mooi. Als landingtrainer ben je bevoegd om speciale manoeuvres uit te voeren met het vliegtuig voor nieuwe vliegers. Nieuwe vliegers die net uit de simulator komen, die gaan voor het eerst een vliegtuig landen zonder passagiers. En dan kunnen ze daar zelfvertrouwen op doen. En dat doen we met een speciale manoeuvre en dat heet het circuit. En in het circuit gaan we landen en daarna gaan we meteen weer een doorstart maken. Dat noemen we touch and go. Dus na de landing geven we weer gas en gaan we weer de lucht in. En dan gaan we niet heel hoog vliegen. En dan maken we een rondje van ongeveer 5 minuten. En daarna kan deze persoon weer opnieuw een landing oefenen. En na de landing maken we weer een doorstart. En dat herhalen we meerdere malen, zodat hij vertrouwen krijgt met het landen van onze Neo. Heiko, dat zag er mooi uit. Ik heb het gevoel dat je best comfortabel bent al in het circuit. Vind je het goed als ik al op final wat dingen laat zien die je heel veel ziet? Oké, ja. Ja? Ja. En dat is niks extreems, maar gewoon kleine dingen. Ja. Nou, dit gaat heel goed en dat het vanaf nu een beetje afgevlakt wordt. Moet je kijken, dan zie je dit gebeuren. 100. Dan zie je dat het punt iets verschuift naar achter met touchdown point. Nou, je ziet het in de papi. Dus dat kan je best wel weer corrigeren. Wat ik hoop te leren vandaag is dat ik de manoeuvre natuurlijk goed en veilig kan uitvoeren met een nieuwe trainee. Maar ook zeker, behalve het veilig vliegen, is het ook heel belangrijk dat ik oog heb voor de trainee. En dus ik moet eigenlijk heel veel ogen en oren hebben om niet alleen het veilige vliegpad te waarborgen, maar ook dat de trainee de juiste handelingen uitvoert. Ja, ik ben net wat meer bezig dan bij een normale landing. Heiko, dank voor de demo en mooie touch and go. Goed het neuswiel geland. En nu een keer een touch doen waarbij je
even verstoord raakt. En ik zorg wel dat ik je even afleid. Oké. Ja, leuk. 50, 40, 30, 20, retard, retard, 5, Oké, land op neuswiel. Dankjewel. En blijf op de centerlijn, blijf op de centerlijn. Naar de centerlijn toe. Stand up. Rustig in de verte kijken. Oh ja. Ja. Voel je dit goed? Kijk in de verte. Ja, ik heb hem in de verte. Ik heb Go. Ze spelen iedere keer een kort scenario uit en na afloop van het scenario dan gaan wij met z'n drieën evalueren en erover bespreken wat er goed en wat er beter kan op het gebied van instructie. Je laat hem iets verder escaleren dan dat je in het echt zou doen waarschijnlijk. Maar dit zijn de verstoringen waar je mee te maken krijgt. Omdat je twijfelt of iemand wel of niet de centerline heeft en je daar gewoon een seconde of 2 voor nodig hebt. Als je dit in real life hebt, voel je dan ook vrij om te zeggen stop my controls. Ja. Maar voor de oefening was dit precies wat we nodig hadden, want jouw flow werd enigszins verstoord. Ik zit vanaf nu in mijn rol. Oké. Iets afvlakken naar 600 en dit vasthouden eigenlijk. Ja. Keurig. 50, 40, 30, Door. 20, retard, retard, My controls. Go around. priority right, Your controls. Hoe gaat het met jou, Heik? Ik ben even een plaatje kwijt. Oké. Doe even rustig aan. We level af op 1600 voet, Heiko, en dan komen we langzaam weer bij elkaar terug, oké? Ja, lekker man. Ik ben er weer helemaal. Ja. Top. Toch is het weer leerzaam hoor, dit weer zo. Ja, het is supergoed. Ja. Zullen we nog één touch and go doen waarbij er in de touch and go een failure ontstaat en jij, ik weet ook niet wat het is. Dus ik speel de rol van trainee en ik doe mijn uiterste best om een nette landing te maken. Ja. Ik zie hydraulic, stop maar. My controls. Your controls. Reverse green. priority right, KLM 1 is stopping. Mooi. Als we nog kunnen sturen gaan we er hier vanaf en anders dan... Check. Ja, Willem. Goed. Stop my controls is echt de combinatie der dingen. Lekker. Dan doen we nog even één zo'n interventieoefening en dan gaan we daarna even een bakje koffie drinken. Ik zie dat je een halve dot onder je glijpad al een tijdje zit. Oh ja, ik ben lekker buiten aan het kijken en het zag er zo veelbelovend uit. Kijk eens uit. Oh, dankjewel. 500 voet, hou die blokken vast. 40, Perfect. 30, 20, retard, retard, 10, My controls. priority right, Ben je er, Heiko? Ik ben er. Flaps. Flaps 3. Vink. Ja. En dat is maar met heel weinig crosswind. Maar hoog flare, een beetje rommeltje en rechtsvoeten. Ik dacht, dit wordt lastig. Te veel coaching vooraf, klaar. Helemaal mooi. Nou, als Willem straks klaar is, dan mag ik ook gaan zitten en dan mag ik de rol van instructeur aannemen. Zodat ik hopelijk binnenkort ook landing trainer word. Nou, ik vond de training vandaag echt heel erg leuk en heel leerzaam. En Willem en ik hebben wel echt wel met vol vertrouwen gaan we vrijdag tegemoet om het in het echt te doen. Zowel Willem als Joost waren verschrikkelijk goed voorbereid, zijn zeer gemotiveerd en omarmen de verantwoordelijkheid als landingtrainer volledig. En dat is het startpunt voor een succesvolle landingtrainer. Wat er specifiek heel mooi was, is de situaties waarin er interventies moesten gebeuren die soms net iets te laat waren. En waardoor we met die data elkaar konden challengen en konden aanspreken op wat hadden we nu anders gedaan, stel dat dit in real life morgen weer zou gebeuren. En dat is waar de groei en ontwikkeling zit. Ja, wat ik absoluut meeneem vandaag is hoe belangrijk het is om je rust te bewaren. Met name als je met 250 km per uur over de baan raast. En je moet allemaal handelingen uitvoeren, terwijl je ook erop moet letten dat de trainee het vliegtuig netjes op de baan houdt. Nou, als ik dan de rust bij mezelf kan bewaren, merk ik dat me dat onwijs helpt om het overzicht te bewaken. Mooi mannen. Fantastische dag. Dan zou ik willen zeggen, rij voorzichtig wel thuis. Dankjewel jongen. Ja, dankjewel Heiko. En tot vrijdag. We zijn vandaag in het bemanningscentrum van de KLM. Wij hebben hier zojuist onze vluchtvoorbereiding gedaan voor de base training die wij gaan doen in Chalon. Dat is een vliegveld in de buurt van Parijs.
Ja, we doen de training op een vliegveld in Frankrijk. Nou, het is daar erg mooi weer, vandaag ook. De tweede reden is dat het een rustig vliegveld is, waar weinig andere passagiersvluchten zijn, dus we zitten daar niemand in de weg. En het is ook een vliegveld met een hele lange landingsbaan, zodat we onze manoeuvres extra veilig kunnen uitvoeren. Wat we vandaag bespreken in de briefing is heel specifiek het verloop van de dag. Hoe gaan we om met veiligheid en hoe gaan we om met het elkaar aanspreken op situaties die potentieel onveilig zijn. Wie er vandaag al meegaan zijn de volgende mensen. 2 engineers die we nodig hebben om op het outstation waar we landen voordat we gaan circuitvliegen het vliegtuig goed te keuren en te kijken of we nog steeds een valide vliegtuig hebben om mee te vliegen. En we zijn met 5 vliegers, 2 landingtrainers, Michiel en ik, 2 landingtrainers in opleiding, dat zijn Joost en Willem en Ricardo die vandaag zijn 4 landingen maakt om daarmee zijn brevet te verkrijgen. We gaan nu met z'n allen naar het vliegtuig toe. Daar maken we ons klaar voor een vlucht naar het station waar we gaan circuitvliegen. Dat is eigenlijk een normale vlucht, alleen is het een beetje eigenaardig dat het helemaal leeg is, het vliegtuig. Ik ben heel erg enthousiast en verheugd om met de allernieuwste Neo te gaan vliegen. Dus we gaan met een splinternieuw vliegtuig gaan we een hele mooie trainingsdag tegemoet. Dus daar kijk ik heel erg naar uit. Goedemorgen, KLM 901, Delta 905, request pushback start. KLM 901, after the Delta is clear behind, pushback startup approved. After the Delta, push start approved, KLM 901. Hold start of the runway, Engine 1. Parking brake set, you may disconnect. KLM 901, left Bravo, taxi runway 36 left, at Whiskey 5, cross 36 center. Roger, turn left op Bravo en to runway 36 left, cross the center at Whiskey 5, ja, 901. KLM 901, contact tower, 118.280. Doorlo KLM 901, ready for departure, Victor 3. Hoe voel je je, jongen? Ja, helemaal happy. Ik vind het helemaal leuk dit. Ja. KLM 901, 36 left, Victor 3, cleared for takeoff. The wind is calm en goede vlucht. Take-off, clear take-off, 36 left, KLM 901. Doei. Take-off. Landflex 67. SRS out of thrust. Check. Present. New one. Rotate. Gear up. Gear up. Tower low, KLM 163, Victor 3, hold short and ready. Check. Roger, goedemorgen KLM 901, passing 2000 for level 6, good at 2 Victor. KLM 9891, hello, climb level 130. I'm flight level 130, KLM 9891. Deze dag is heel bijzonder, omdat we vandaag met een, jullie zien het al, een lege machine naar Chalon vliegen. Met alleen maar technici, een filmbemanning en mensen die aan het einde van hun opleiding zijn. En daar gaan we eigenlijk heel dicht bij de grond, continu starten en landen. En dat maakt de operatie überhaupt al bijzonder. Maar ook dat we normaal gesproken op instrumenten voornamelijk vliegen en dit allemaal op zicht gaat. Waarmee we dus ook goed op moeten letten dat we nergens tegenaan vliegen of ander verkeer en dergelijke. Lekker vroeg opgestaan, met een mooie nieuwe machine op de weg, met fijne mensen. Dus we gaan er een mooie dag van maken samen. En we zijn nu ongeveer halverwege, net boven Brussel. Dus we gaan zo meteen met de daling beginnen voor de landing in Chalon. KLM 9891, turn right 240, you cleared ILS runway 28, report established. Right, heading 240, cleared ILS 28, we'll go KLM 9891. Gear down. Batterie Tour Bonjour, KLM 9891, established ILS 28. KLM 9891, runway 28, clear to land, wind at 360 degrees, 5 knots, report runway vacated. Wilco, and runway 28, clear to land, KLM 9891. 500. Cleared. Check. Land. Check. 50, 40, 30, 20, 10. Retard, retard, retard. Rollout. Autopilot off. Spoilers. Check reverse. KLM 9891, continue taxi to join your stand Echo 10 via Bravo 4 and report Marshall line sight. Mooi man. Vet gaan. Ik zie Marshall. We have Marshall side, KLM 9891.
uitmuntende performance. En daar aangekomen zullen we eventjes op ons gemak samen met de grondwerktuigkundige gaan we even inspecteren of alle omstandigheden, of het vliegtuig goed is om de base-training uit te voeren. En daarna zullen we weer opnieuw de motoren starten en dan gaan we de base-training uitvoeren met alle trainees. Clear right side. Ja, clear left. Ik doe wat lampjes aan. En dan gaan we. Nou, de taxi gaat toch hartstikke goed, meneer de trainee. Doe jij... Ja? Zit Zit je lekker? lekker? Zit je Ja, happy? ik zit lekker. Mooi Goed zo. check, goed check, goed check. Mooi. Het ziet er ook relaxed uit, dus daar word ik heel blij van. Had jij nog iets aan de briefing toe te voegen? Geen veranderende briefing. De first turn is een right turn. Right turn. Kernel 1 is ready for departure. KLM 1, roger. Line up runway 10 from Alpha 2. You need to backtrack or not? Negative, we can take intersection. Rapid KLM 1, so runway 10, clear to take off. Wind 030 degrees, 10 knots. And report your right hand pattern. We'll go call you right hand downwind in the pattern. And runway 10 from Alpha 2, clear to take off. KLM 1. Ik ben uiteraard heel druk met het, alle procedures van het vliegtuig. Wat we natuurlijk bij elke vlucht komt dat bij kijken. Alleen vandaag heb ik gemerkt dat je als in de rol van landing trainer ook echt heel actief bent met je collega bezig. Hoe vliegt hij? Hoe houdt die zich aan de procedures? Als het dan allemaal lukt, geeft dat heel veel genoegdoening. En het is heel erg leuk om op die manier iemand doorheen te helpen en ervoor te zorgen dat hij ook een geslaagde dag heeft. Joost, hoe voel je je? Helemaal lekker. Ja? Toch helemaal goed. Cleared. Check. Take off. Manflex 66 SRS runway. Outflow split. Check. Proceed. Check. V1. Rotate. Positive climb. Gear up. Gear up. Flaps 1. Checked. Flaps 1. Hier heb je dorp Heigo. Misschien dan, nu kun je wat minder strak draaien. Ja, dus dan hier even buitenom. Ja. KLM 1, runway 10, clear option, wind 040 degrees, 9 knots. Cleared for the option, KLM 1. And request left hand pattern. Copy for left hand pattern, report left hand on. Merci beaucoup. After the option cleared for left hand pattern, I'll call you down with KLM 1. 1000. Stabilized. Check. Landing checklist. Landing checklist. Ika memo. Landing 1 blue. Ja, landing checklist. Complete. Mooi, nu gaan we lekker buiten kijken. 500. En geniet, hij. Doe ik. Cleared. Check. Touch and go. No brakes. No reverse. 100. 50. 40. 30. 20. Retard. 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 5. Landingtraining is zo dynamisch omdat je normaal na een landing afremt en tot stilstand komt. En bij landingtraining is het juist de bedoeling dat je in volle vaart over de baan blijft rijden, soms zelfs met 250 km per uur. En dat je gedurende dat proces het vliegtuig opnieuw configureert en samen met je trainee de beslissing maakt om wel of niet weer door te starten, om dan weer opnieuw het circuit in te gaan, om dit opnieuw te proberen. Dit is een zeer dynamisch proces en het is heel uitdagend om dat volledig onder controle te houden. Raketten. Er is groot verschil met wat we een paar dagen geleden in de simulator hebben geoefend. Want daar was Heiko af en toe, nam hij de rol aan van een trainee die het niet zo goed allemaal kon. Of hebben ook failures geoefend, dingen die er kapot gingen. Nou, dan gaan we natuurlijk met een echt vliegtuig gaan we dat niet doen. We willen onze nieuwste Neo mooi in heel houden. En daardoor zal Heiko wel de rol van trainee aannemen, maar hij zal wel ontzettend zijn best doen. En, zodat we een hele veilige trainingsvlucht kunnen maken. Mooi, hoe ging deze? Ik was wel tevreden over. Ja, terecht. Heel netjes gevlogen. Nou, strak op de centerlijn bleef, hieltje. Ik merk dat we op zulke dagen onder hoge druk presteren en dat het blijft dan heel belangrijk, ondanks dat je met zeer professionele mensen samenwerkt, dat je het tempo laag houdt. Dat je elkaar de kans geeft om te reflecteren op wat je aan het doen bent en vooruit te kijken of je nog steeds wel het juiste aan het doen bent. Dat is eigenlijk altijd belangrijk in de luchtvaart, maar specifiek een dag waarop je gaat base trainen heel belangrijk, omdat er zoveel dingen anders zijn dan dat je normaal doet. Hoe voelt het voor jou? Ja, goed. De flootje heb ik te pakken.
Ik probeer ruimte te zoeken voor mezelf waar ik wat kan halen, zeg maar. Waar ik meer met jou bezig kan zijn. En lukt het ook om die pauzes te maken? Ja, ik was net heel boos. Periferiek wordt nu wat breder, hè? Wordt wat breder. Je kunt sneller dingen zien. Ja. Flaps full. Checked. Flaps full. 1000. 1000. Stabilized. XLM1 is turning final 10. XLM1, runway 10, cleared option. Window 030 degrees, 8 knots. Report next final. Ben je happy weer voor linksaf? Ja, graag. Ja. Cleared for the option and it's going to be a left-hand pattern again, XLM1. Copy. Even kijken, landing checklist. Landing checklist. Ik zal op de centerline gaan vliegen. Heel goed. Ik kan memo. Landing, 1 blue. Landing checklist completed. 500. Cleared. Check. No brakes, no reverse. Check. Touch and go. Mooi plaatje weer. 50. 40. 30. 20. Retard. Retard. 5. Ja, lees je landen. Stand up. Go. Reset. Rotate. Positive climb. Gear up. Nou, we zijn er weer. All-star. Daarnaast zal er ook geoefend worden met het maken van een go-round. Dat betekent dat we boven de baan al vol gas geven en de landing afbreken. En daarnaast zullen we ook nog een full stop gaan we nog oefenen met alle procedures die er natuurlijk bij taxiën bij komen kijken. Dus in taxiën, uit taxiën. Dat is allemaal onderdeel van de base training per trainee. Ik denk dat iedereen heel veel plezier heeft gemaakt. De engineers vonden het heel erg leuk. Ricardo heeft 4 prachtige landingen gemaakt. Een hele mooie go-around. Dit waren mijn allereerste echte vluchten op de Neo. Ook de allereerste keer dat ik de A321 Neo van dichtbij heb kunnen zien. Ik heb mijn simulator training afgerond. En om het laatste stukje mijn brevet vandaag te krijgen, heb ik de landingen gedaan. Waardoor eigenlijk zojuist mijn brevet is aangevraagd. Een dag als vandaag is eigenlijk heel bijzonder omdat je als vlieger in principe maar 1 keer in je carrière met een leeg vliegtuig gaat trainen. Op het moment dat je heel veel ervaring hebt opgebouwd, dan kunnen de simulators van tegenwoordig heel veel van die trainingscapaciteit eigenlijk overnemen, waardoor we niet meer met een echt vliegtuig op pad hoeven. Maar omdat dit vliegtuig zo nieuw is binnen de KLM, gaan we de eerste periode met base trainen. Ja, het base trainen zit er helaas weer op. Dat betekent dat wij ons nu gaan klaarmaken voor de terugweg naar Amsterdam. En dan zal het vliegtuig gewoon weer ingezet gaan worden met passagiers. We zijn cleared. Checked. Happy mannen? Ja. Take off. Thrust set. V1. Rotate. Positive climb. Gear up. Nav. Checked. Ik vond het vandaag ontzettend leuk. Het was een hele geslaagde dag. Het was hartstikke mooi vliegweer. Ontzettend leuke trainees en vliegers hadden we mee. Leuke andere collega's. Nou ja, alle doelen die we vanochtend hebben gesteld, die zijn allemaal behaald. Dus daar zijn we erg blij mee. KLM 9894, fly now direct river and then Sierra Papa Lima, descend fly level 110. River, Sierra Papa Lima, fly level 110, 984. KLM 9894, turn left heading 050. Left 050, 9894. Tower, 9894, establish RS 3 right. 9894, hello, number 2, the wind is go. Landing checklist. Oké, we zijn niet KLM 9894, you might see if perfect at your right hand side, over at the runway, and you clear to land 36 right, the wind 08085. Clear land 36 right, yeah, 9894. 50. 40. 30. 20. 10. Retard. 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 Spoilers. 9894, vacating 36 right, Echo 2. Hello, KLM 9894, taxi 2, Delta 905, enter the apron via Alpha 12. Park brakes. Brake set. Ja, dit was de laatste stap in mijn training tot landing trainer.
Ik ben ontzettend blij dat het met goed gevolg is afgerond. En ik heb heel veel zin om binnenkort zelf landing trainen aan de echte trainees te mogen geven. Die ook mogen ervaren hoe fijn en prettig ons vliegtuig vliegt. Ik ga de komende weken en maanden veel routeinstructie geven, veel siminstructie geven. Ik ga zelfs met de 2 landingtrainers waar we vandaag mee getraind hebben, gaan we nieuwe vliegers opleiden in de nabije toekomst. Binnen een paar weken staan al eerste trainingen al op mijn rooster. Dus dan mag ik met enthousiaste nieuwe neo-vliegers op pad naar een mooi vliegveld in Europa om te gaan trainen. We hebben nu een fantastisch team instructeurs, maar dat moet groeien, dus we moeten nog heel veel instructeurs opleiden. En we hebben al echt een hele hoop hele goede vliegers, maar we hebben er nog heel veel meer nodig de komende jaren. En daar gaan we met z'n allen keihard aan werken om al die vliegers te ontwikkelen en te helpen om zich heel erg thuis te voelen op de A321 Neo divisie. Maar dat is echt een uitdaging die we met een enorm goed team heel graag aangaan en een groot succes van gaan maken. Jongens, dankjewel voor vandaag. Een hele goede dag. Dankjewel voor alle goede training, jongen. Lekker Yes. bezig. Dankjewel, Nico. We gaan ervoor. Goed gedaan, man. Goed gedaan. En ze spelen samen een scenario uit en na ieder scenario gaan we met z'n drieën... Oké, deze moet even opnieuw. Hè?